Goedemorgen, vrienden van Rafa Amersfoort. Wat eervol dat ik jullie deze ochtend mag toespreken vanuit de woonkamer van Remission. En dat ik zo deel mag zijn van jullie gemeente en je persoonlijk in jouw huiskamer, woonkamer, slaapkamer, kantoor mag bemoedigen waar je dit ziet. Het is bijzonder om in deze tijd met elkaar verbonden te zijn op een hele andere manier, maar bemoedigd te worden vanuit Gods woord. En ik wil wat delen over verandering van denken. Over dat groeiproces waar we allemaal in zitten. Allereerst hoe we als christenen veranderen van denken, maar misschien wel ook veranderen van denken over de tijd waar we nu in zitten. Ik begin met een bijbeltekst uit het Johannes-evangelie. Jezus is aan het woord in gesprek met Pilatus. Ja, ik moest even zijn naam zoeken. Pilatus. Ik lees Johannes 18, vers 36. Jezus antwoordde: mijn koningschap hoort niet bij deze wereld. Als mijn koningschap bij deze wereld hoorde, zouden mijn dienaren wel gevochten hebben om te voorkomen dat ik aan de Joden werd uitgeleverd. Maar mijn koninkrijk is niet van hier. Het koninkrijk van God is niet een beetje, maar is compleet anders dan alles wat in deze wereld gebeurt. Het is best wel apart dat Jezus dit zegt, net nadat Petrus kort daarvoor het oor van Malchus heeft afgehakt. Hij zegt, maar mijn dienaren vechten niet. Wij strijden een andere strijd. Theologen noemen dat God is de gans andere. Karel Barth is de eerste die dat genoemd heeft. Omdat alles in het koninkrijk totaal anders is dan deze wereld. Waarin deze wereld wil heersen, gaan we dienen. Waarin we beter willen zijn dan de anderen, gaan we proberen het beste weg te geven. Waarin we zeggen, je wil je recht halen, zeg je als je op deze wang hebt geslagen, mag je ook op deze wang. En dat zijn kleine waarheden in het koninkrijk die we allemaal langzaamaan gaan leren. Als Jezus ons uitnodigt en uitlegt hoe het koninkrijk is en mensen welkom heet in het koninkrijk, begint hij in Markus 1 vers 15 en dan gebruikt hij deze woorden. Dit is wat hij zei. De tijd is aangebroken, het koninkrijk van God is nabij. En nu die zin, kom tot inkeer en hecht geloof aan dit goede nieuws. Kom tot inkeer. Meestal als we dat horen, komt tot inkeer, denken we aan bekering. Een oproep voor bekering, keer je om en het is klaar. Maar dat woord komt tot inkeer in het Grieks is metanoia. En metanoia gaat niet over één moment van ommekeer. Dat gaat over een continu proces van verandering van denken. En waarom hebben we dat nodig? Omdat dat koninkrijk van Jezus niet van deze wereld is. En wij zijn opgegroeid in deze wereld. Dus onze mechanismen zijn ingeprent door deze wereld, terwijl we langzaam gaan veranderen. Dat is precies die tekst die Paulus ook noemt en die we misschien allemaal kennen over verandering van denken in Romeinen 12. Romeinen 12 vers 1 en 2. Broeders en zusters, met een beroep op Gods barmhartigheid roep ik u op uzelf aan te bieden als een levend, heilig, welgevallig offer. Dat is uw ware eredienst. En dan komt het, u moet u niet aanpassen aan deze wereld, maar veranderen, opdat je denken zal vernieuwen. Want dan zul je ontdekken wat de wil van God is. Goed, welgevallig en volkomen. Je denken moet vernieuwen. Dit is geschreven, Romeinen, aan een kerk. Een kerk die al tot bekering is gekomen. Maar als christenen hebben wij de uitdaging om continu in een verandering van denken te zijn. Dat we dat werelddenken langzaam, maar stukje voor stukje inruilen voor koninklijk denken. Want het koninkrijk van Jezus is niet van deze wereld. Het lijkt er niet eens op. Het is compleet anders. Daarom bidden we ook, laat uw wil geschieden, zoals in de hemel, zo ook op aarde. Hier op aarde is het nodig dat dat koninkrijk doorbreekt. En hoe wordt dat zichtbaar? Onder andere doordat jouw en mijn denken verandert. Misschien moet ik het nog illustreren op een andere manier. Het moment dat je tot bekering komt, teken je eigen contract. Kijk, als je in deze wereld een contract tekent, je koopt een huis, je gaat ergens een baan aannemen, dan neem je een heel contract, je leest door, de kleine lettertjes, je wil precies weten waar je aan toe bent en dan teken je. En eigenlijk op basis niet van het vertrouwen in de tegenpartij, maar je vertrouwen in de lettertjes, in de afspraken, teken je. In het koninkrijk van God is het totaal anders. Als je Jezus toelaat in je leven, teken je een leeg contract. Er staat alleen Jezus boven. En je tekent. Je tekent en dat is je moment dat je kiest om je vertrouwen in Jezus te stellen. Niet in de kleine lettertjes, maar in een persoon. En die persoon zegt, ik vertrouw Jezus. En dat is je moment van bekering dat je hem gaat vertrouwen. En dat is prachtig en tegelijk daar begint een avontuur wat we eigenlijk verandering van denken of discipelschap noemen.
Dan gaat Jezus ons de kleine lettertjes uitleggen. En iedere keer leren we, je moet niet 7 keer vergeven, maar 7 x 70. Je probeert niet zoveel mogelijk geld te verzamelen. Je gaat weggeven. Je gaat investeren in je kerk. Je gaat investeren in bedieningen. Je gaat weggeven aan de armen. Als iemand het koud heeft, geef hem een deken. Als iemand in de gevangenis zit, veroordeel je hem niet, maar je bezoekt hem. Het is een compleet andere wereld. Het is dat koninkrijk wat niet van hier is. Maar dat legt Jezus niet uit, moment van bekering. Je kiest eerst voor de persoon. En dat is ook dat tegenstelde. In deze wereld denken we eigenlijk vanuit wantrouwen. Ons vertrouwen is in die kleine lettertjes. Een advocaat controleert het soms nog. En als we dan zeker zijn en alles is afgedekt, vanuit angst tekenen we bijna. En het koninkrijk tekenen we vanuit vertrouwen. Blind vertrouwen in Jezus, wetende dat er nog heel veel te veranderen is. Maar terug naar Romeinen 12, vers 2. U moet u niet aanpassen aan deze wereld. Ga niet meelopen, oude vertaling, in het gareel van deze wereld, waar we allemaal maar in meelopen. Maar u moet veranderen. Weer zo'n mooi Grieks woord. Niet metanoia, maar metamorfo. Er moet een metamorfose plaatsvinden. Je denken moet van een rups een vlinder worden. En het kost tijd. Het kost tijd. Het lijkt net of Jezus je iedere keer uitnodigt om van die oude wereld naar die nieuwe wereld te stappen. Iets in te leveren wat jouw vertrouwen gaf en je vertrouwen in Jezus te stellen. Stapje voor stapje. En dat is leren leven zoals Jezus bedoeld heeft. En met dat jij en ik in ons denken veranderen, gaan onze daden, ons gedrag veranderen en wordt er meer koninkrijk van God zichtbaar op aarde. Dan wordt dat andere koninkrijk, breek door in jouw gezin, in je straat, in je buurt, op je werk. Niet omdat er allemaal wonderen gebeuren en dat wil God er absoluut doen, maar het grootste wonder is dat jij en ik veranderen. Zoals je weet hou ik van wonderen, van genezing, van doorbraak, van openbaringen. Maar het grootste wonder is dat je van binnen verandert. Dat is precies wat Jezus zegt in Lucas 17. Eigenlijk een tekst waar ik nu aan denk. Als hij met de fariseeën in gesprek en ze vragen waar is het koninkrijk? Zegt hij in vers 20, 21, het is niet hier, het is niet daar. Het koninkrijk is binnenin u. Herziene Statenvertaling. Het is binnenin je. De grootste doorbraak van het koninkrijk gebeurt hier. Dat ons denken verandert en we daardoor anders gaan leven. En dus niet proberen krampachtig vast te houden wat wij kunnen controleren, maar stukje bij beetje de controle loslaten. Eigenlijk, je wordt steeds door Jezus uitgedaagd om buiten je comfortzone te komen. En dan vraag je misschien af, maar wat biedt hij ons dan? Eigenlijk is het, wil jij jouw zekerheid opgeven, zodat Jezus je een belofte kan geven? De zekerheden die we zelf hebben opgebouwd, die deze wereld je aanprijst, verzeker jezelf, bepaal je pensioen, regel dit, opleiding, zorg dat je je carrière maakt, zorg dat je het allemaal goed regelt en plant. Heer, u mag mijn leven bepalen. En hij belooft je een hoopvolle toekomst. Heb je die al? Nee. Maar die komt er omdat we ons vertrouwen hebben, niet in de kleine lettertjes, maar in degene waar we ons vertrouwen in gesteld hebben. En is het spannend? Ja. Is het pijnlijk? Altijd. Iedere keer weer. Het kost je je geld, het kost je je tijd, het kost je je privacy, het kost je alles. Alleen, dan ga je het koninkrijk proeven. Dan proef je dat het ineens bijzonder wordt. En ik kan je verhalen vertellen waar ik het niet gedaan heb. Waar ik niet gereageerd heb op de uitnodiging van Jezus. En mijn eigen zekerheid heb willen vasthouden. Maar ik kan terugkijken de keer dat ik het wel gedaan heb. Voelde het altijd als verliezen. Maar uiteindelijk won ik. Precies wat Jezus zegt, als je mij volgt, moet je alles verliezen en dan win je alles. En dat avontuur is een ongelooflijk avontuur waar we allemaal in zitten. En dat is ook mooi en eerlijk. Want of je Jezus nou een jaar kent, een dag of 10 jaar, het avontuur blijft hetzelfde. Wil je de volgende zekerheid inleveren om te vertrouwen op een nieuwe belofte. Zodat je gebied vergroot wordt en er meer koninkrijk in jou en mij zichtbaar wordt. En het begint in je denken. Dat is het proces waar we allemaal in zitten. En nu nog even naar de tijd waarin we nu leven. Wat voor tijd leven? Best apart. Ook daar is, hoe denken we daarover? Denken we daar werelds over of denken we daar koninklijk over? Even 3 woorden in het Grieks die gebruikt worden voor tijd. Er zijn 3 woorden in het Nieuwe Testament die gebruikt worden voor tijd. 1 is chronos. Nou, chronometer, dat is gewoon de doorlopende tijd of een moment op de kalender of een jaartal. Chronos. Het tweede is aion. En aion gaat over tijdvakken, tijdgebieden. Bijvoorbeeld als Hebreeën 6 zegt,
Ze hebben de krachten van de toekomende wereld geproefd, staat daar aion. Dat is als Jezus terugkomt, dan is er de volle doorbraak van het koninkrijk. Maar die kracht kunnen we nu al proeven in dit tijdvak, in deze aion. Dus chronos is doorlopende tijd, aion zijn tijdvakken en het gaat om die derde, kairos. Kairos is niet gewoon de tijd, is een bijzondere tijd. Als ik zeg, ik heb met mijn vrienden een goede tijd gehad, dat is niet een tijdvak, dat is niet een moment in de geschiedenis, er gebeurde iets bijzonders. En ik geloof dat wij nu in een kairos moment, zelfs seizoen leven. En ja, er is veel nood, er is veel gaan, er is veel ellende. Maar kairos momenten vinden altijd plaats op momenten dat er strijd en moeite is. Of het koning Josia is, een 8-jarige jongen, in zijn rijk wordt een wetboek gevonden. En ineens brengt hij een complete reformatie in zijn koninkrijk tot stand, omdat er iets gevonden wordt. Er was wanorde, maar in de wanorde gebeurde er iets bijzonders en brak een kairos seizoen aan. Hetzelfde voor Nehemia. Al jaren zijn er geen muren in Jeruzalem. Het volk wordt platgetreden, er is bijna niemand meer en het verarmt. En plotseling voelt hij die opdracht van het God om die muur te herstellen. En wat in 150 jaar niet gebeurd is, doet hij in 52 dagen. En hij bouwt een muur. En plotseling wil iedereen meedoen. En plotseling vecht ze door de tegenstand heen. En wordt die muur gebouwd. Een kairos seizoen. Zelfs ook Handelingen 2, het ontstaan van de kerk. Handelingen staat vol met wonderen en verhalen. Maar Handelingen 2 is een uitstorting van Gods geest. Daarvoor zijn die discipelen bang. Ze sluiten zich op. Ze zijn bang voor het Romeinse Rijk, voor de vervolging. En de geest komt en ze gaan de straat op. Zonder angst. En er komen 5000 mensen tot bekering. Dat getal wordt niet één keer meer genoemd in Handelingen. Hoe bijzonder die tijd ook is. Maar het is een seizoen van ineens is het er. En het gebeurt altijd als er verliezen geleden wordt. Als het spannend is. Als mensen het moeilijk vinden. En in zo'n tijd leven. En je kunt kijken naar de nood. En denken, er gaat zoveel mis. En die is er. En daar moeten we ook niet van wegkijken. Dat is de wereld waar we in leven. Alleen wij horen bij dat andere koninkrijk. En we geloven dat God juist nu hele bijzondere dingen kan doen. Ik kan het echt vertellen, wij maken op dit moment bijzondere dingen mee. Als Royal Mission. Is het spannend? Ja. Was het schakelen? Ja. Alleen in het verleden, bijvoorbeeld deden we 2 cursussen hier in ons gebouw. En hadden we 2 keer 50 mensen. Nu hebben we die cursussen voor het eerst online gedaan. En hebben meer dan 2000 studenten. En we komen op plekken waar we nooit geweest zijn. We bereiken kerken waar de deur normaal gezien dicht was. Mensen die te ver wonen kunnen plotseling meedoen. En het is onvoorstelbaar hoeveel getuigenissen wij de laatste 5-6 weken gehad hebben. Ik kan het bijna niet verwerken wat God aan het doen is. En kost het ons energie? Ja. Is het spannend zoeken naar hoe gaan de nieuwe wegen eruit zien? Ja. Alleen als ik me gek laat maken door angst opnieuw dat contract met de kleine lettertjes. Dan probeer ik controle te krijgen. En die hebben we niet. Degene die controle heeft, is God zelf. En als we hem vertrouwen geven, gaat hij ons leven leiden. Laat je denken veranderen. Permanent. Steeds weer opnieuw. Steeds weer iets loslaten. Zodat er een nieuwe belofte gaat werken in je leven. En laat deze tijd niet gewoon maar een tijd zijn die chronos is, die voorbij gaat. Of een tijdvak waar je denkt, oh dat was de coronatijd. Laat het een kairos tijd zijn. Laat een seizoen zijn waarin jij en ik niet zeggen, oh, hoe moeten we omgaan met corona? Maar dat we de vraag stellen, welke kansen biedt God ons in deze tijd? Zodat we ontdekken wat het koninkrijk van God juist nu kan doen. En God doet het altijd door mensen. Door jou en mij. Hij wil niet anders dan samenwerken. Als we er samen voor gaan, Rafa Amersfoort. Wij als Royal Mission, al die kerken en bedieningen, een livestream elke avond, voor jullie op zondag, alle mensen bereiken op nieuwe manieren. Dan wordt het misschien wel een seizoen waar we ons voorbereiden voor een enorme doorbraak in onze kerken en in ons land. Ik wens je God zegen toe. Ik hoop dat je deze zondag langer wil nadenken over de verandering van je denken. Over de vernieuwing die God wil brengen. En dat je ook dit seizoen wil omarmen. Niet als chronos. Niet als aion, maar als kairos seizoen, waarin God prachtige nieuwe dingen wil doen, ondanks de strijd waar we in zitten. Want zo is God, juist in de ellende en de nood, komt hij het meest tot zijn doel in zijn kracht en wonderen. Wees gezegend, God zegen, een fijne zondag.